Beste carnavalsvierders, goedemiddag. Hier vanuit een zonovergoten Pierengat, oftewel Steensel. We gaan over enkele minuten gaan we beginnen met onze carnavalsoptocht. Ik zie daar de fanfaren al aankomen. Ik zie al enkele wagens. Dus het belooft vanmiddag weer een prachtige middag te worden. Ik zie dat we nog hoog bezoek hebben in Pierengat. Armin van Buren. Oh nee, Armin zonder buren. Hey jongens, even uitleggen. Armin zonder buren. Nou ja, kijk, hij maakt heel veel muziek, want het is een DJ. En daarom wil niemand naast hem wonen. Oh, nou begin ik hem zelf ook te begrijpen. Ja. Zonder wijn ook fijn, hè? En zonder bier geen plezier. Geen plezier. Dus één van de twee ga je kiezen. Ja. De schatten van Steensel. Ja, hoe lang bestaan jullie al? Wij bestaan één dag. Eén dag, oh. Knap, hè? Proficiat met jubileum, ja. Gisteren de sleutel gehaald en nou zijn we helemaal de schat. Dus jullie hebben ontstaan naar aanleiding van de sleutel over. Ja, we hebben iedereen een schatkist overhandigd. En nu zijn we de schatten. Nog. Hartstikke mooi. Zet hem op. Met carnaval bloeien wij op. Leg het even uit. Zoals je ziet, hè? En het weer doet ook nog mee, dus dat komt helemaal goed. Ja, oh. Prima. Zet hem op. Ja, gaan we doen. Sprookjes was meestal lang en gelukkig. Goedemiddag, Hein. Goedemiddag. Verkeersregelaar, jurylid, raadslid. Ik weet niet wat doe je allemaal meer. Raar zit hij, hè? Hey, maar wat vinden van de optocht? Geweldig. Ja, is goed, hè? We zijn maar een klein dorpje, maar ik denk dat we hier heel erg trots op mogen zijn. Ja, dat denk ik ook. Van jong tot oud doet mee, hè? De vereniging en de scouting en heel veel clubjes, hè? Ja. We zien zelfs politiek getint, hè? Ja, met de lantaarnpalen. Met de verkiezingen voor de deur. Ja. En we hebben het weer mee, hè? Prachtig. Jongens, ik zie jullie al met gevaarlijke wapens lopen. Ja. Doe eens even uitleggen, wat stelde ik jullie voor? Gangsters. Oh, ben ik jullie gangsters? Ja. Ja, zo ziet jullie er ook wel uit. Vertel. Ja, geef me. Wacht, vast. Dankjewel. Alsjeblieft. Zet hem op, hè. Ja. Hey, waar zie ik hier crisis? Maar vandaag niet overal, hè? Nee. Maar... Sommige tentjes hebben crisis en sommige hebben geen crisis. Dat is net zo in het echte leven, hè? En met de tentjes, daar bedoelde jij mee? De horeca? De horeca, de sportkantines. Ja, alle tenten. Oké. Okay. Overal wat drank te krijgen overal is, hè? Overal wat drank te krijgen is. In aantocht, een van de verenigingen die met carnaval flink opbloeien. Hallo.
Katrina? Ja. Ja. Hey, leg even in het kort uit wat jullie voorstellen. We zijn met jouw accent. Met mijn accent. We zijn straatlantaarns. De gemeente wil die straatverlichting weghalen tussen die dorpen. En dat vinden wij eigenlijk een beetje gevaarlijk voor als onze kinderen naar huis fietsen en zo in het donker. Is ook levensgevaarlijk. Ben ik het 100% mee eens. Wij doen het licht uit. Hey, even korte uitleg. Wat stelden jullie voor? Ja, wij zijn gisteren in de Hellekes geweest en er waren 35 dames die hebben de sleutel gehaald in Knechtsel voor het carnaval te kunnen vieren in Steensel. En om hun te eren hebben wij hun gepersifleerd. Oh, geweldig jongens. Mooi hè? Ja, nee, echt geweldig. Dat vind ik echt geweldig. Kunnen jullie nog volhouden? Ja. Ja? Jij ook? Ja. Ja, jullie zien er wel erg mooi uit hè? Ja, wij zijn samen een hype. Oh, zijn jullie een stelletje? Nee, een hype. Ja, dat is van een jongen en een meisje. Oh. Hey dames, wat vonden jullie van de optocht? Leuk. Hartstikke leuk, hè? En als jullie wat ouder zijn, gaan jullie dan ook met de optocht meelopen? Dat weet ik nog niet. Nou, ik denk het wel. Jullie papa en jullie man kennen dat. Jullie papa en jullie man kennen het ook. Ja? Dus jullie vonden het hartstikke leuk, Steensel. Keurig. Ja. En nou naar de Hulken zeker? Ja. Oké. Ja. Veel plezier, hè? Ja.